Gemeenschapshuis De Brink in Luene werd afgebroken. Met de laatste keer De Brink weer nog ene keer feest gevierd met onder andere de puppies op het dak en koeschieten. Ja, dat is toch weer even iets moois eigenlijk. Ik heb jaren in De Brink gezeten en heel veel mooie, plezierige dingen metgemaakt. Dus ja, een beetje weemoed is het natuurlijk wel dat het gebouw weggaat. Maar goed, het is oud en versleten. Het is in 1965 is het gebouwd. En eerst stond er een patronaat. Dat is eigenlijk afgebroken. De stien daarvan zijn weer gebruikt in De Brink. En het is tevens er een gymzaal ingekomen, zodat het eigenlijk voor toenertijd al een mooi multifunctioneel centrum was. En door wie werd het allemaal gebruikt? Nou, eigenlijk door alle Luinse verenigingen. En dan in de ruimste zin tot met de school toe eigenlijk. Het is ook nog een keer verbouwd, hè? Ja, dat is in 1989 gedaan. Toen was het allemaal een beetje verouderd en de eisen van de schoolgymnastiek werden wat aangepast. Dus hebben we er een aantal veranderingen in aangebracht. En nu de laatste keer met een feestprogramma. Ja, dat is, we hebben van alles gepraktiseerd om toch nog een keer een laatste keer De Brink te kunnen houden. Afbraak van De Brink, wat doet u dat? Nou, wat doet u dat? Dan haal je heel veel herinneringen op. Ik was vanmiddag al aan het denken, als dat gebouw plat ligt, dan denk ik dus hoe het van de eerste stenen voor de bouw hebben wij gepoetst van het oude patronaat. Die zitten in de kelder verwerkt. Als je in de kelder komt, dan denk je nog, hé, dat kon ik wel gepoetst hebben, dat is helemaal schoon en die andere niet. Dat vind ik wel leuk. Maar het mooie tijd was eigenlijk in de tijd dat hier druk was met dansen, met Toon Verschuren, Thij Brok als beheerders. Waren fanatiekelingen en goede obers, kenden elkaar, goede groepen. Het was eigenlijk jammer dat die er nou niet in gezet hebben van die groep. Hebben we nog vaak daarachter in de gevel staan te vrijen met verschillende nobberij of met de kerk tussen die beren in. En dan denk je, de muur staat er recht op. Mooie tijd toch wel. Maar ook als we kijken, wat ik voor jullie gezegd heb, het carnavalswereldje, wat we hier gelachen hebben, wat we hier feest gehad hebben. Dan noem ik nog maar even zo'n jeugdkapel Noordhuis. Dat bleef bij mij als warme bruidjes. Maar we mogen niet klagen, we hebben de puppies hier, die hebben hier ook, niet vergis, een pas jubileum gehad. 20 jaar muziek gemaakt, best lang. En dan heb ik in het carnavalswereldje heb ik dat mogen metmaken als prins, als vorst, maar ook als voorzitter. De laatste keer De Brink. En wat gaat er dan gebeuren? Ja, wat gaat er dan gebeuren? Vanaf volgende week gaan ze beginnen met de sloop van De Brink. En als die afgebroken is en Luene kan de financiële middelen bij elkaar krijgen, dan gaan we dit jaar nog, gaat de schub nog in de grond en dan pakken we het hele centrum van Luene aan, de hele dorpskern. Dat betekent alles opnieuw bestraten, nieuw groen erop, nieuwe bankjes erop, verlichting aanpassen. Dus voor ieder wat wils een compleet nieuw dorpsplein. Dat is de bedoeling.